Goudsmid en juwelier Volker Wilming van Drachten is nog geen 3 maanden in vallen. Zijn heegzwangere dochter wie doen het werk. Rond 4:15 kwam 1 man binnen en die bedreigde haar met een mes. En ze werd op haar stoel, die op rolletjes staat, werd ze naar achter gebracht. En ze moest zich stilhouden. Die mensen spraken geen Nederlands en gebrekkig Engels. En die zeiden gewoon hou je koest en daar kwam het op neer en dan gebeurt je niks. Ze hadden kloes en een grutpad van de vitrines leeggraven. Toch is Wilming geen voorstander van een rommere wapenwet van winkelier. Omdat het eigenlijk, mijns inziens, meer agressiviteit oproept dan af zou nemen. Want ja, hoe vaak gebeurt dat? Je hebt het niet altijd stand-by, dus je moet het op een plekje leggen waar dat is. En dat hebben ze best wel in de gaten. En ik denk dat ze dan nog paniekeriger worden als ze al zijn. En dat er nog meer dreiging van bij hun uitgaat. Wel is Wilming alerter op water in de winkel komt. Ik dacht de juwelier, vooral in de winter, de door krijgt van sluitingstijd al op slot. Toch denkt er dat een oerval net te voorkomen is. En als het gebeurt, kun je het beste net verzetten, vindt de goudsmid. Het wordt een beetje een Wild West. Dan krijg je hier de wildste schieterij en dat om een paar sieraden. Dan denk ik van neem toch mee. Het is verzekerd en klaar. Mensen roepen je ook wel eens, Wilming, waarom heb je die deur altijd openstaan? Nou, ik zeg, het is de beste beveiliging. Ik hoef maar een kick te geven, dan lopen altijd mensen rond en dan komen ze niet. Want ze willen juist de boel dicht hebben.